Ja, een beetje sneu verhaal, hè? Want het is waarschijnlijk 1 kwart, hè? Ja. Het is 1 kwart. Ja. Oh, ja. Hoe kan dat? Hoe kan dat? Waarom is het 1 kwart? Omdat het te lang weer, dan gaan ze kwart te maken. Ah. Dus dan kunnen we nou naar huis. Ja. Nou, nee. Aangekomen. Of naar het café? Nog even voorbij. Of gaan we naar het café? Nee, maar ze hadden tonnen, ze hadden de boei hellen. Nee, ze gaan in kwart. Dus ze gaan de boei verlengen. Daar hebben we het voor. Ik denk dat ze nou een heel slag doen. Hoe zie je dat ding net thuis? Het is spannend, want wat gaan ze nou doen? Gaan ze het nou 1 kwart? Is het nou clear? Nee, het is fort. Het is fort. Het is fort. Dat ding gaat er fort. Ze gaan voortslepen. Ja, ik doe hem. Nou ja, het in het huis. Dan maar maar afwachten. Bij het scootjeszieling is dus ik zomaar in 1 keer haar van ja, nou dan is dat weer dan. Dat ken ik, dat ken ik. Maar dat is de sportiviteit van de sport, hè. Ja. Ik zoek maar even wachten. Het kan wel dat ze hier de boei aanstellen even naar daar. Verderop. Dus als ze dat stukje nog even doen. Dat ze nou een liedstukje komen. Ja. Maar ze komen hier net meer rond daar. Nee, je hebt met Oh elkaar. nee, Nou, daar zit je dan. ze bleef over helpen. Ja. Nou, wie wacht je nou? Wie was het al wel zien? Ik en pepermuntje van mij. Een beetje een king pepermuntje. Ja. Hoor je wat En dat zeggen? ding. Nee.